Over Zuid-Afrika. Ja, Zuid-Afrika is een fantastisch land. Het is een van de topsteden in de wereld, landen in de wereld. Bijvoorbeeld een stad als Kaapstad, wat nou de top 3 steden is in de wereld op het gebied van food, op het gebied van leven, genieten. Dat is vooral wat belangrijk is in Kaapstad en omgeving. Hermanus, waar je walvissen hebt. We hebben daar onder andere een paar mensen meegenomen ook die daar erg bekend in zijn. De wijnlanden. Wat je daar dus ook hebt, het eten, allemaal sterrenniveau. Alleen maar in een stad als Kaapstad of dorpjes in de omgeving. Waar je bijvoorbeeld een dorp met 1000 inwoners waar 5 sterrenrestaurants zijn op een rij. Mensen verwachten van Kaapstad een stad of Zuid-Afrika ook vaak de African Bush te vinden, maar het is eigenlijk een heel westers land. Veiligheid is met 80% verbeterd, alleen al in de stad als Kaapstad. Wat vroeger natuurlijk een totaal ander verhaal was. De media heeft jammer genoeg altijd een negatieve klank vanwege de veiligheid. Maar dat is echt wat totaal omgedraaid nu wordt. Ze doen er van alles aan om het toerisme en ook bestaande trade, de business up te graden. Dat zal natuurlijk het WK 2010 ook aan helpen. Kaapstad is gewoon echt Kaapstad, maar ook Zuid-Afrika. De parken eromheen, safari. Het is een unieke destination. En wat eigenlijk, en dat weten heel weinig mensen, dat Zuid-Afrika na Amerika de tweede destination is om naartoe te gaan voor de Nederlander. En misschien komt dat ook door de history in het verleden. Ze praten daar Afrikaans en ze praten daar Engels. En Afrikaans, ja, dat kunnen wij als Nederlanders gewoon verstaan. En je ziet dat nu een hele creatieve doelgroep gaat er naartoe, maar ook de NSS'ers, dus de 40, 50-plussers. Maar ook nou de jeugd, en de 18-jarigen, 20-jarigen. En het allerbelangrijkste is dat Zuid-Afrika een plaats is met value for money. Daar hebben ze nu ook awards mee gewonnen en dat is de kant waar wij naartoe gaan. Hoe groot is de Europese markt voor jullie? De hele Europese markt, je hebt, er zijn 4 belangrijke steden, landen, dat is Duitsland, Engeland, Amerika en de United Kingdom. Dat zijn gewoon de target markets. Zeg maar de Nederlanders zijn meer dan, of in totaal 2,2 miljoen toeristen die naar Zuid-Afrika komen. Waarvan 70% is Europees toerisme. En Amerika is dus daartegen belangrijk omdat vooral business-wise komen veel businessmensen en dat is een hele grote groep. Maar je ziet nu dus ook dat de Amerikaan hier redelijk conservatief is. Dus voor veiligheid, ook vooral wat safari. Komt 1 of 2 dagen komt hij ergens en het is dan voor hun ook best wel lastig om te vliegen naar Zuid-Afrika. Vanwege tijdsverschil. En een Nederlander of een Europeaan heeft geen tijdsverschil in Zuid-Afrika. Wat dus echt een voordeel oplevert. Maar je ziet dus nu, vanwege dat die verandering in veiligheid, positieve vibe naar Zuid-Afrika, zie je dus echt die Amerikanen hier ook gelijk meer komen. Hallo, good day, good afternoon. Wonderful to see you. But one day you visit South Africa, please don't forget to come for whale watching. To come and see these beautiful animals. You know, they're so beautiful. They're large and friendly and love the people and like to come up and bridge and jump on the water because they love the people. Come and visit Hermanus World Cruises in Hermanus in South Africa. It's situated in Cape Town on the Overberg region. You come there, you meet the former world crier, Wilson Salukazana. That is me. Thank you.